Ja, en actie. Het historische centrum van Gouda wordt zo stadig gewoon oernaam terug de crew van The Passion. Maar het stuk hoe de Lionswij van Jezus speelt hem oerl in de stad aan. Voor Siep is het, na zijn optreden in de musical Rembrandt, zijn tweede grote rol. Ja, het is wel heel spannend. Ja? Ik heb wel een soort verschillende dingen die je, maar dit is wel een van de spannendste dingen die ik heb. Naast Siep speelt jongeres Do de rol van Maria. En jonger Thomas Bergen is Petrus. Maar voordat het zo vier is, wat er flink repeteerd worden. Ga naar die boom toe. Ga in mijn schoenen staan. Had je mijn schoenen aan? Wat had jij gedaan? Ga in mijn schoenen staan. Of mensen in hem nou de verlosser zien, of dat hij een soort van uiterlijk heeft wat past bij een vaag plaatje wat mensen van Jezus in hun hoofd hebben. Maar het mooie vond ik was dat hij zelf ook echt enthousiast is over het verhaal. Het belangrijk vindt en het mooi vindt om dat verhaal op deze manier vorm te geven. Om het te vertalen naar nu. Het is natuurlijk de bekendste persoon uit de geschiedenis. En het is wel een heel mooi verhaal. Als jongetje heb ik dat verhaal een ontzettend indruk op mij maken. Ik zou dat op de meeste dingen had denken die dat verhaal kennen. En eigenlijk zit alles erin voor alles wat mensen beweegt zit daarin. Noemers van de kast zitten trouwens net in het stik. Al haast het wol oer een naaiendij hongen. Omdat het Friestalig is en het toch vooral om het verhaal gaat, moest dat weer ondertiteld worden of vertaald worden, maar dan bloedt het echt net iets van nummer, vind ik, of dan wordt het minder. Dus Past wel hè, portrettendij. Het past heel goed. Textueel past het ontzettend goed. Dus mocht er een Friestalige versie van de Passion komen, dan zullen er zeker in zitten. Dan vloog ik naar de hoogste bergtop en schreeuwde het uit. En kom maar, Siep. De Passion is op 21 april, oftewel Witte Tonsje, live te zien op Nederland 3 en in Gouda vanzelfs.